Odessa, de Oekraïnse stad van rijk, rijker, rijkst. Mooie auto's, luxe winkelpromenades. Maar ondertussen hebben duizenden jongeren in deze regio geen veilig thuis. Ze groeien op in gebroken gezinnen. Ну, о родном папе я ничего не знаю, потому что я не помню. В этом подвале очень сыро, зимой холодно, конечно. Werkloosheid, armoede en alcoholisme zijn veel voorkomende problemen. На улице хорошо то, что как бы свободно, никто тебя не заставляет что-то там делать. Door de slechte situatie thuis lokt de straat. En op straat lokken de drugs. Onder deze jongeren vindt een van de snelst groeiende HIV-epidemieën ter wereld plaats. Door onveilig drugsgebruik verspreidt het virus zich razendsnel. Wie zijn deze jongeren? Wie vertelt hun verhaal? Wie helpt hen?